Niet alleen in Paramaribo, Saramaca en Nikeri worden er diverse activiteiten gehouden in verband met 145 jaar Hindoestaanse immigratie. Ook in Kommewijnen is de aankomst van de eerste Hindoestaanse immigranten herdacht. Districtscommissaris Ajay Kali bracht een bloemenhulde op het Monumentenplein te Nieuw-Amsterdam, terwijl een groep initiatiefnemers kransen legde bij het monument van de gevallen helden te Mariënburg. De initiatiefgroep onder leiding van Ansari vindt dat deze strijders, die op 30 juli 1902 zijn doodgeschoten, ook bedacht moeten worden. 24 mannen van Hindoestaanse en Javaanse afkomst kwamen toen in opstand tegen de onderdrukking en uitbuiting van de Schotse kolonist James Mavor. Mavor werd doodgekapt, maar de volgende dag werden de 24 mannen doodgeschoten door Nederlandse militairen. Ik beleef het weer als gisteren. Daar was ik een kind van zeg maar tussen 6 en 10 jaar. Ik ging altijd aan de lippen van mijn oma en opa. Die vertelden hoe ze waren geronseld in de boot. Ze vertelden hoe hun lotgenoten, wanneer ze niet overleefden, de zee in werden gegooid. Ik beleef het weer hier in die barakken op Mariënburg. Ik beleef het weer de verhalen wanneer er iemand zeg maar ziek en niet aan het werk komt. Ik beleef de lage lonen. Ik beleef eigenlijk alles weer opnieuw. En daarom vind ik het belangrijk dat ook wij die onze voorouders, overgrootmoeders, dus de contractarbeiders, ja, hadden meegemaakt, het dit mee te geven aan onze kinderen en kleinkinderen. En om niet alleen het levendig te houden, maar om respect op te brengen van wat voor offers onze voorouders allemaal hadden moeten doen. Omar Jimidar, een ander initiatiefnemer, zegt dat niet alleen stilgestaan moet worden bij de harde strijd van de immigranten. Ook hun nalatenschap moet gekoesterd worden, meent hij. Wij als nazaten hebben getoond dat we het niet hebben laten liggen daarbij. Maar we zijn verder gegaan, gekozen om hier in dit land te blijven. En we hebben getoond een aanzienlijk deel, maatschappelijk, sociaal, economisch, getoond dat wij onze bijdrage hebben geleverd. De nazaten zijn niet weg te denken meer in Suriname. Maak er onderdeel van het totale Surinaamse samenleving. We leven nu in harmonie. We denken niet meer terug, maar de emoties blijven. Maar dat kan niemand ons ontnemen, want de mannen zijn niet zomaar dood gegaan. Ze zijn vermoord geworden. Ze zijn allemaal doodgeschoten. Ze kwamen op. Ze kwamen op voor hun rechten. Het zijn vakbondstrijders geweest. Het zijn mensenstrijders geweest die voor onrecht opkwamen. Allemaal die dat hebben gedaan in 1902. Ik heb bijna wil ik in tranen zelf uitbarsten. Dat was Omar Jimidar van de initiatiefgroep Kommewijnen die gisteren een bloemenhulde bracht bij het monument van de gevallen helden te Mariënburg.